Vrijwilligers binnen in Ljouwert dwaanden om brancards kleer te zetten in de auto's. Het gaat om een hele grote operatie. Ja, dit gaat zeker landelijk zo om een mega-operatie. In een hele hoop provincies is al actief. En Friesland wacht het eigenlijk op de eerste vraag van de COA en dan gaan wij ook los. Je laat op stuit brancards zien, die ben dan nodig? Ja, tenminste, we hopen zo vol mogelijk mensen op veldbedden en orenbedden, daar is het te kennen. Maar als de vraag daar te boven gaat, zeg maar, dan hebben we altijd nog brancards en wat orenbedjes en spul om mensen op lezen te letten. Het gwot is nog net jeder uit de opslag west. Nee, dat leidt hier al jaren, omdat we met de gemeentes een overeenkomst hebben om mensen die geëvacueerd worden op te vangen en te verzorgen. En dat is in Friesland nog niet aan de Waterwest. Het ligt wel een halve sterrentocht, Sanjo? Ja, nou, het scheelt een beetje als een halve sterrentocht die er aankomt. Van, je had ooit wel eens dient, maar de vraag is, zullen je het nog kennen? Zullen we dat oprijden misschien al? Het Rode Kruis ziet het mee vrijwilligers. Er is groot verlet van begeleerders, tolken en verpleegkundigen. In Friesland denken ze het eerst nog wel op te rijden. Ik denk de eerste inrichting van de neetopvang, dat we dat met eigen mensen een hele eind in oprijden. Maar daarna het on de praat houden, dan hebben we alle handenbroeken die er beschikbaar binnen. Voor de mooiwerkers wordt het druk. De meesten hadden nog een baan bij. Alle vrijwilligers die krijgen van uw verenigingskantoor in Den Haag een e-mail over de stand van zaken met de vraag om maximaal inzetbaar te wezen. Maar noordkant, ja, het zijn vrijwilligers, dus daar loop je net zo makkelijk verloven van in. En meestal maak ik gewoon hun werk. Dus ja, dat wordt spannend hoe we dat doen.